Wolter, het is zomer, het is weer feest op het plein. Laat de zomer in je hart. Ja, en het is mooi weer. Het is gewoon blauwe lucht geworden. Vanmiddag regende het nog. Ja, dit wordt een trosfeest. Dit wordt een mega trosfeest. De mensen gaan uit hun dak hier omdat de tros begrijpt wat het volk wil. Wat het volksrepertoire is en wat de mensen graag willen horen. Ja, en als je daar de juiste artiesten bij haalt en die bij elkaar zet in een programma, ja, dan kan het bijna niet misgaan. Dan heb je natuurlijk één groot feest. En het zijn allemaal goede collega's en vriendjes van elkaar. En dat straalt het ook uit, dit programma. Dus het is eigenlijk heel los en informeel. Het is heel informeel, heel los. Wel bepaalde troswetten waar je aan moet houden natuurlijk, dat is logisch. Het blijft tros. Maar ja, ik ben tros, dus ik vind het fantastisch. Ik ben niet alleen met zomersrepertoire bezig, ik ben met een hele album bezig wat er nu aan gaat komen. En ja, Wolter Kroes komt er weer aan. Uptempo, ballads, vrolijk, alles erop en eraan. Echt alles. En wanneer kunnen we dat verwachten? 1 september, Openluchttheater Caprera, gaan we een concert geven. En dat wordt tevens de albumpresentatie. Je hebt een primeur.